Haken in een rondje. Begint met een lus. En je maakt 2 losse. 1, 2. In de eerste losse maak je 6 vaste. 1, 2, 3. Zie je, steekt alsmaar in dezelfde steek. 4, 5, 6. Je kan dit natellen, want je hebt 6 lusjes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan heb je hier een gaatje zitten en die trek je strak aan met de eerste steek die je gemaakt hebt. Kijk, die kan je gewoon aantrekken. En je hebt een rondje gemaakt.